De Beweegpleinweek, zal ik maar zeggen, zo noem ik hem maar, die zit erop. Ben je tevreden? Ja, zeker. We hadden op de maandag al een hele goede dag. De start was het halve begin. We hadden gelijk al een groep die een vaste afspraak moet maken om op de maandag te komen bewegen. Dus in principe is dat ons doel natuurlijk, dat we mensen naar het beweegplein krijgen om daar te komen sporten of te komen bewegen. En des te meer zielen, des te meer vreugd. En dat is een beetje de insteek waarmee we deze week begonnen zijn. Is om meer mensen meer animo te krijgen voor de groepslessen die we aanbieden op dit moment. Dat zijn er twee. Dan hebben we er eentje op de maandag en de woensdag. En daar willen we dus meer van maken. Maar ja, dan heb je dus ook meer mensen nodig. En dat is de reden waarom we deze week begonnen zijn. En tot nu toe gaat het hartstikke goed. Is het nou ook zo dat mensen hier gewoon spontaan in de sporten slaan? We hebben verleden keer wel mensen gehad die inderdaad uit zichzelf komen sporten. Wij zitten meestal aan de overkant, dus dan komen we even kijken of alles goed gaat en of de mensen misschien nog wat hulp nodig hebben bij de oefeningen. Wat mensen vaak moeilijk vinden is om uit zichzelf te komen sporten. Dus het is vaak lekker als er iemand bij staat, een begeleider, en die komt dan eventueel even de oefeningen uitleggen of wat begeleiding geven aan de mensen. Want waarom is zo'n beweegplein eigenlijk nodig? Waarom is het er? Het gaat natuurlijk om gezond bewegen. Hè. Mensen zitten vaak thuis. Je probeert ze toch uit huis te trekken met dit soort activiteiten. Dat mensen toch even lekker buiten komen. En sociaal aspect is daarbij ook heel belangrijk. Dat mensen elkaar leren kennen en dat ze in contact komen met elkaar. Dus op die manier proberen we mensen samen te brengen en op een leuke manier gezond te bewegen. En dat is de reden ook waarom dit plein er ligt. Om mensen aan het bewegen te krijgen en mensen met elkaar in aanraking te laten komen.